Voor de allereerste keer in de regio Noord-Limburg vond er zondag een truibalwedstrijd plaats. Truibal is een opkomende sport voor honden waarbij het de bedoeling is dat de hond zo snel mogelijk een aantal gekleurde ballen door de juiste poortjes duwt. Op het terrein van de verdediger organiseerde Wendy Seuren deze eerste editie. Omdat ik zelf altijd wedstrijden loop en dat is vaak in het midden van het land. Dus ik dacht, dat willen we hier in Venray. En we hebben nu de onderdelen, het vaste onderdeel gehad. Het dirigeren hebben we ook gehad. Dat is op nummer de ballen sturen. En we gaan zojuist beginnen aan het spelonderdeel. En het is de bedoeling dat de honden dadelijk de juiste kleur ballen door het juiste poortje sturen. En daar kunnen ze punten op verdienen. En uiteindelijk telt de tijd ook mee, want als iemand dezelfde punten heeft, dan gaan we naar de tijd kijken. Er zijn 3 onderdelen. Een vast onderdeel, dat is de ballen op de juiste manier brengen. Zoals het staat omschreven. Het onderdeel dirigeren, dat is bijna hetzelfde, alleen op nummer. Dus dan moet je ze ook echt gaan sturen. En een onderdeel spel kan altijd iets anders zijn. In dit geval is het op kleur. Nou, je hebt ook nog 4 klasses die er zijn. Een startersklasse die werken op 3 meter. En zo gaat het verder tot de laatste klasse, die werken op 20 meter met 8 ballen. En zij kunnen een overal prijs winnen. Dat is van alle onderdelen samen wie het beste is. Maar ook nog per onderdeel is er een prijs te verdienen. En ik heb ook heel veel sponsors gelukkig kunnen regelen, zeg ik met een glimlach. Ja. Want zonder sponsors kun je het niet. En ze krijgen ook allemaal, mocht je niet winnen, een goodie bag mee naar huis. Dus ja, al met al ben ik wel heel trots om te kunnen vertellen dat ik dat allemaal heb kunnen regelen. Truibal is een sport waaraan bijna iedereen kan deelnemen. Voor elke ras geschikt. Alleen moeten ze geen klachten hebben aan de rug of nek, want het is fysiek wel voor de rug en nek belastend. Maar verder kan eigenlijk elke hond hier aan meedoen. Elke hondenras. De deelnemers kwamen uit de wijde regio en verder buiten. Uit heel Nederland eigenlijk. Er zijn er van de 13 3 volgens mij hier uit de buurt. En dan een echte Horst Venray. En de rest komt allemaal boven in het land, in het midden van het land. Dus ja, iedereen kan komen naar zo'n wedstrijd. Yes, braaf! Goed zo! Knapperd! Goed zo! Daar word je moe van.